into baby. Just slip a sable under the tree for me. You've been an awful good girl, Santa baby. So hurry down the chimney tonight. Goedemorgen, daar was ik weer. Het is inmiddels Vlogmas Day 4. Oh, die onderkin. Is net goed. Jongens, laten we mij maar even gaan fixen. In 1, 2, 3. Bam! Hey, was dat niet snel? I'm ready, zo snel. Oh, laat me van de grond afkomen met mijn dikke lijf. Jongens, ik moet jullie trouwens even iets showen. Mijn vriend heeft een nieuwe hobby. Katten, speeltjes maken. En he's crazy. He's a little bit crazy. Look at him. Hij heeft een telraam gemaakt of wat het ook is. Kijk, hier moeten ze de blokjes doorheen duwen. Nou, dat is ik wel leuk vind. Jij kan zo bij de IKEA gaan werken. Nee. Dit is echt een doe-het-zelf. Waarom ben je in die doos aan het snijden terwijl mijn kat erin ligt? Ik heb mijn hand altijd vol. Ik kreeg haar niet. Kijk, zo'n mooi huisje. Ze gaat niet weg. Met grillen. Jawel, ze valt het mes aan. Ik heb mijn hand altijd vol. Ja, dat hoop ik voor je. In ieder geval, wij gaan zo meteen vertrekken richting Limburg. En ik neem jullie uiteraard mee, want we gaan naar mijn schoonouders. Yes! Kijk mijn mooie kerstboom. Oh, en hij smelt zo goed. Oh, ik ga even mijn kerstboom water geven. Gaat het een muisje Nee. Waar is een muisje? In die water. In de water. Ja, ik moest, dat zei de man tenminste, bij het tuincentrum, dat ik mijn kerstboom water moet geven. Dus dat gaan we doen. Christmas tree, ook Christmas tree. Er zit geen muisje in, er zit een kerstbal in. Let there be Christmas. Hi. Wij zijn on our way naar het zuur. De stad, het land, de provincie van de Vlei. Kiksu in de Vlei. We hebben even een lekker broodje gehaald. Sausijsbroodje van de Spar, uiteraard. Mm. Lekker. Hij is goed heet. Oh, het is ook weer hoor. Ik heb vrachtwagen plaat. En. Die ga ik nu op camera drinken. Maar. Eerst druppeltje van de dag. Jongens, ik ga verder rijden. Ik zie jullie in Limburg. Of mijn vriend moet me zo onderweg nog heel even willen filmen. Ik ben aan het eten. Waarschijnlijk wel. Kijk nou jongens, Chico die heeft de hele weg liggen slapen, hij heeft gewoon een slaapkop. Chico, kijk, hij is helemaal verwilderd. Oh, lekker ding. Nou, dat wilde ik even laten zien. Hoi ja. Je moet leren. Nou, we zijn er bijna. Het is alleen super druk op de weg. Ik weet niet of jullie dat zagen, want ik denk dat mijn ISO een beetje verkeerd staat, dat mijn licht verkeerd staat. Maar jullie zien mij goed. Dus mijn vriend houdt hem even vast en neemt hem even over voor de politie met receipt en dat ze me een boete van 249 euro geven. Niemand heeft tijd voor. Wat doe jij? Ik kan hier allemaal rechts zo. Hey, toch rechtsaf. Levi, wetduizen. Wetduizen in Holland. Oh, er zijn zoveel Duitsers op de weg. Altijd hier. Maar echt, die kunnen niet rijden. Sorry als ik Duitse kijkers heb. Ik heb zelf ook Duits bloed door mijn schromen. Dus I can say that. Maar we zijn bijna met mijn schoonouders. En ja. Wat zeg je ervan? Toi, ik vind het leuk. En in Limburg zeggen we hoi. En tot straks. Tot straks. Wie straks? Wie snel? Hoi, mine volgers. Vulgers. Geen Belgisch. Vulgeren.
Belgisch. Nee, ik vind het helemaal helemaal mooi. Ik vind het helemaal mooi. Ik ben in Limburg, maar ik zet gewoon mijn accentje op en mijn auto ging opeens rijden. Want ik haalde mijn voet van de rem. En dat betekent dat je bijna tegen iemand anders het rek aan zit. Zie, ik kan niet meer praten, jongens. Ik heb echt te lang gereden. Ik ben al 1,5 uur aan het rijden. Zien jullie me wallen? Waarschijnlijk niet door die dikke laag make-up, want ik heb weer 10 koeien. Zo, oké, doei. Ik heb spraakgebrek. Dag. Of zoals ze in Limburg zeggen, spraakgebrek. Ah! Ik ga helemaal stuk om. Oké, ik zie jullie. Hoi, hè. Nou, jongens, jullie kunnen zien. Mijn schoonouders weten wat lekker is, hoor. Lekker een biefstukje. Omdraaien. Jullie zullen vast jaloers zijn. Ik snap dat. Nou, ik zie jullie straks op mijn bord. Even een sneak peek, hoor. Ziet ook nog niet geweldig uit. Nou, jongens. Lekker maaltje bij de schoonouders. Jongens, ik wilde jullie dit even laten zien. Mijn schoonvader is super creatief. Echt heel creatief. Kijk, hij heeft de scootmobiel omgebouwd naar Hummer. Echt heel creatief. We are home again. Yeah, we've been trying to get home again. Hey, jullie ook hier? Nee, we zijn weer thuis. We hebben het echt leuk gehad. Het was echt een hele gezellige dag. Zoals jullie zagen, hebben we lekker biefstuk gegeten met frietjes. En ja, we hebben gewoon heel veel gekletst. Het was super gezellig. Dus ik hoop dat jullie de vlog ook een beetje leuk vonden. Hè? Ik film niet heel veel bij mijn schoonouders. Het was ook de eerste keer dat ik iets, überhaupt mijn camera pakte bij mijn schoonouders thuis. Bij mijn schoonouders. Dus, ja. Yeah. Oh, trouwens, wat vonden jullie van mijn scootmobiel? Van mijn schoonvader? Vonden jullie hem niet fancy, Nancy? Hè? Wim, holy Wim. Nee, ik ga bij deze ook de vlog afsluiten. Ik ga nog even wat filmpjes kijken op YouTube. Het is inmiddels 1:05. Dus het is niet dat ik echt nog iets ga doen voor de vlog. Dus vonden jullie dit nou een leuke video? Vergeet dan vooral niet te abonneren, een blauw duimpje omhoog te geven. En dank jullie wel voor de 310 abonnees. Kisses for all. Love you all. En oh, ik had trouwens vandaag een reactie. Waarom staat de glas daar? Weet niet. Heb je die laten staan vanochtend? Ja, waarschijnlijk. Dat glas van vanochtend dat ik de boom water ging geven, staat nog onder de kerstboom. Met wat sneeuw erin. Met wat sneeuw en wat dennen erin. Maar goed. Oh ja, ik had vanmorgen een reactie gekregen, zag ik. Op YouTube. Van een of ander zielig persoon. I don't know who, maar goed. Helemaal beledigend. Met mijn biologische naam. Ik dacht van, you're so pathetic. En je hebt mijn biologische naam nog verkeerd geschreven ook. Dus, what the fuck. Maar goed, little did that idiot person know. Dat als je een reactie plaatst en hem vervolgens verwijdert en je hebt YouTube Studio op je telefoon of wherever, dat de melding blijft staan en dat ik je naam zie en je reactie. Maar ja, je naam was Be Humble, dus be for all humble, because you're not that humble. Maar good night, schatjes. Bye. Under the tree for me. You've been an awful good girl, Santa baby.